Mensen zijn afgekomen op deze 10e jubileumeditie van Concert at Sea 2015. En de kaarten die waren razendsnel verkocht. In februari zijn de laatste al over de toonbank gegaan. En met artiesten als Miss Montreal, Kenny B en natuurlijk Bluff belooft het een prachtig feestje te worden. Hoe komt u aan het kostuum? Hurley. Ja, van hun gekregen. En u dacht, die doe ik gewoon aan? Ja, eigenlijk wel, ja. Bent u niet te makkelijk, de moeilijkste in? Nee, absoluut niet, nee. Nou, staat u goed. Ik vind hem echt geweldig. Wat is er zo geweldig aan Kenny B? Praat Nederlands met me. Vind ik zo super. Echt geweldig. Dat heeft me geboeid en van begin af aan en dat is nog super. Bent u ook zo fan? Nou, ik dacht dat mijn vrouw wel iets groter fan was hoor. Ik kom voor het geheel. Ja, gaat prima hoor. Bent u gewoon even aan het chillen? Ik ben even aan het chillen, ja. Ja. Hoeveelste pilsje is dit? Nou, ik denk de tweede. Oh, echt? Ja, echt. Nee, de rest is cola. Nee, echt niet. Ik bedoel, ik ben niet voor de drank hier. Ik ben hier voor de muziek. Bent u hier voor het eerst? Ja, dat wel, ja. En? Ja. Nee, ik vind het een relaxed concert. Echt waar. Ik vind het echt een hele relaxed gebeuren. En wat is nou de act waar u echt naar uitkijkt? Counting Crows. Ja. Bijna. Ja, bijna. Nog 10 minuten, denk ik. Ik ben zo'n 5 keer geweest. Het gaat nooit vervelen. Het is echt heel gaaf. Goede sfeer ook altijd. Bluff is het, hè, waarvoor je komt. Ja, dat klopt. Ja. Echt? Eigenlijk wel, ja. Wat is er zo goed in de band? Nou, ik ben hier meerdere jaren geweest en blijft altijd wel, toch hetgene waar ik voor kom. Tot nu toe echt geweldig. Ik kon nou niet meer stuk, dus. We zijn hier al jaren, dus, maar we komen echt ook wel heel specifiek voor Bluff. Ja. Want hoe groot fan bent u? Ja, toch wel een aardige fan. Ik heb ze ook in het theaterzaal gezien, alle cd's. Wat vinden jullie van het optreden van Bluff? Altijd goed. Altijd. En altijd beste afsluiter. Perfect gewoon. Ja, zeker. Heerlijk. En nou ja, gewoon gezellig biertje, cocktailtje erbij. Het is gewoon top. 20.000 man!
met afstand niets te maken, hoogstens met de tijd.